Wat doet u zelf om te voorkomen dat mensen aan boord komen van uw vrachtwagens? Eerst was het uiteraard dat de chauffeur op moet letten wat er gebeurt. Rondje auto maken als hij een pauze heeft gehouden. Wij verbieden nu eigenlijk dat de chauffeurs stoppen vanaf bij wijze van spreken Antwerpen tot aan Calais. Mag er niet meer gestopt worden omdat er andere vluchtelingen aan boord kunnen komen. We zijn bezig met sloten op de achterdeuren. Daarnaast komt er een modem op de vrachtwagen. En dan gaan we dus elektronisch bewaken met behulp van sensoren. Een deurcontact, een palletkistcontact. Om aan de chauffeur door te kunnen geven tijdens het rijden. Hé, er is wat gebeurd, let op, doe wat. Of ga naar de border security en meld het aan. Hoeveel kost dat u? We hebben berekend dat aan hardware verwachten wij zo'n 50.000-60.000 euro te moeten gaan uitgeven. Om dus de zeg maar Fort Knox te maken. Hardware, dan hebben we het over? Hardware hebben we het over sloten, sensoren en een modem en via internet. Het aantal auto's wat we hebben plus charters die voor ons rijden. Het tweede geval is natuurlijk de loonkosten die verschrikkelijk stijgen. We hebben gemeten dat we toch per maand zo'n 60.000-70.000 euro meer aan meer loonkosten kwijt zijn om spullen überhaupt in de Verenigd Koninkrijk te krijgen. Ik zou een oplossing om nu zou ik ook niet weten. Ik denk niet dat de oplossing is dat er zometeen slachtoffers gaan vallen. Want dat gaat gewoon gebeuren. Of een illegale immigrant die vergrijpt zich aan iemand en steekt hem overhoop bij wijze van spreken. Of een chauffeur zegt ja maar nu dit gaat te ver en ik speel eigen rechter. Dat is een situatie die je helemaal niet wil hebben.